2041 zijn er veel meer vlaardingen. Onoverzichtelijk veel vlaardingen. Mensen hebben dan ook veel meer aandacht voor hun voorschoten en de graafstroom wordt alsmaar sterker en sterker. Pernis blijkt altijd al een R te veel in zijn naam te hebben gehad. En het barst overal van de Hellegoedsluiswachters. Dag Den Haag! Den Haag, mooie stad achter! Ja, achter wat eigenlijk? In Wassenaar is men begonnen het reinigen van kleding erg leuk te vinden. Terwijl ik in een UFO in Lansinger land. Rotterdam schijnt al blasser dan dat al blasser dan rot is. In Katwijk is een opstand van Siamese en Perzen zo hard neergeslagen dat daar alleen nog honden wonen. En Scheveningen staat weer recht. Maar Sluis en Schiedam zijn samengegaan onder de naam Nieuw Spijkenisse. Geheel tegen de wens van de commissaris van de president in. Nisse is overigens niks meer waard. Helaas, Delft is volledig weggezakt in de spoortunnel. Leiden begint een spoortunnel. In Barendrecht schudden talloze baby's in mandjes in slootjes. Niks geleerd van Lampedusa. Roppersen, weet u nog van Noord-Groningen, woont nu bij ons, want hier was de zekerheid. En Rijswijk? Jawel, Rijswijk heeft er een thee tussen gegooid en is nu het walhalla van de Aziatische keuken. Bijzonder, want Westland is al jarenlang afwezig om Peking, Shanghai, Singapore en New Delhi te voeden. Naast Gouda is Zilver B ontstaan. In Nieuwkoop ging op een gegeven moment iedereen over op tweedehands. Zuidplas is inmiddels een bergmassief, gemaakt met de aarde die uit bodem is gegraven. Vanaf de bergtoppen zien ze nu eindelijk hoe Zuid-Holland eruit ziet. Teylingen en Dordrecht wilden simpelweg niet in dit gedicht genoemd worden, terwijl Pijnakker Nodop daar te nadrukkelijk om vroeg. Om een of andere reden bestaat Noordwijk nog. Midden-Delfland blijft als een klein Gallisch dorpje dapper strijden, maar tot een stripboek is het nooit gekomen. Er bleek helemaal geen megastal in Zwijndrecht. Waddinxveen heeft de status van zesde Waddeneiland gekregen en is blij met het zelfbestuurde Antilliaans model. Kaag wil dat ook, maar het praat ze wellicht dwars. De mensen in Zoetermeer hebben het nog nooit zo zout gegeten. Vanuit heel de provincie wordt gescandeerd, Zoeter minder, minder, minder. Maar de hoeksie is al minder waard. Ja. Alphen aan de Rijn ligt inmiddels al jaren aan de Merwede. En van de vijf heren landen is er nu echt nog maar eentje over. Alleen de Krippener Waard is gegroeid. Leerdam, zojuist weer terugveroverd op Utrecht, wordt nu eindelijk eens leer gelooid. Glazen vazen blazen doen ze maar in de tulpentroep van Lis en Sassaheim. In Boskoop verbouwt men slechts nog thee. De liberalen zijn er aan de macht, anders had dat al lang rooibos thee geheten. Zeeland voert nog steeds een hevige strijd om Goeree Overflakke, maar dat houdt dapper stand met hulp van Wim van der Donk, commissaris van Milieuraad. Niemand weet precies waarom. Maar dit is Zuid-Holland pas in 2041.